We hebben eigenlijk, we hadden twee discussies met Aruba die liepen. Want sowieso hebben we gezegd, omdat per 1 januari het protocol afloopt dat we hadden voor financieel toezicht, moest er een nieuw voorstel voor een LAFT, voor een landsverordening financieel toezicht komen. En dat voorstel dat is uitgewerkt. We hadden nog een aantal discussiepunten. En op dat moment was ik zelf niet in Nederland, maar is de premier van Aruba bij de Rijksministeraat geweest, de vorige Rijksministeraatsvergadering, en is er gesproken over eigenlijk een drietal discussiepunten. Die hebben we met elkaar weten te slechten. En dat betekent dus dat daarmee ook de LAFT tussen de beide regeringen is geaccordeerd. We zijn eruit gekomen. Maar die moet natuurlijk nog wel worden voorgelegd ook aan de Staten van Aruba. En dat is nu de volgende stap. De tweede discussie die we met Aruba hebben gaat natuurlijk over die Rijkswet. Want we hebben steeds gezegd dat die afspraak is al 2 jaar geleden gemaakt, hè, dat er een Rijkswet voor financieel toezicht komt. Een wet die het onmogelijk maakt om eenzijdig vanuit Aruba de financiële vereisten, de normen voor de begroting te veranderen. Die Rijkswet, daar hebben we nog geen overeenstemming over. Daar hebben we ook veel discussie over. En zolang die nog loopt, dat is de afspraak die we gemaakt hebben rondom de leningen. Inderdaad betaalt Aruba een hogere een hogere rente op de coronaleningen dan wanneer die Rijkswet er straks is. Maar wanneer de landsverordening ingaat, als die wordt aangenomen ook door de Staten, dan is het wel zo dat er dan, en er is ook een overeenstemming, bestuurlijke overeenstemming over een Rijkswet. Op dat moment kan de rente wel, gaat dan naar het lagere percentage, eigenlijk dat percentage wat nu ook wat nu ook Curaçao heeft. We hebben steeds gezegd dat voor het allerlaagste rentepercentage dat nu Sint Maarten heeft in het kader van de terugbetaling van de coronaleningen, is het noodzakelijk dat er een Rijkswet komt. En zolang die er niet is, kunnen wij wel leven met een LAFT, plus dan de toezegging dat er een Rijkswet komt. Want het maken van zo'n Rijkswet, daar gaat tijd overheen. Dan gaan we naar dat middenpercentage van 5,1% is het, zeg ik even uit mijn hoofd. Het is nu 6,9 voor Aruba. Maar het laagste rentepercentage, 3,4%, dat zal Aruba pas krijgen wanneer ook voldaan is aan het hebben van een Rijkswet. Ja. En de reden daarvoor, het is misschien wel goed om dat nog een keer te zeggen, de reden die we daarvoor hebben is natuurlijk vooral dat we hebben gezegd, we willen op die terugbetaling van die leningen en het herfinancieren op basis van een zakelijke afspraak doen. En met alleen maar een LAFT hebben, betekent dat er de mogelijkheid is voor Aruba om het eenzijdig te veranderen. En dat vinden wij zodanig vervelend en ook niet verantwoord dat we daarom ook een hoger percentage in rekening brengen. En die 3 punten waar we nog discussie over hadden, die zijn opgenomen in de LAFT. Daar zijn we uitgekomen in de discussies. Maar, en even over veranderen van afspraken. Kijk, de kern is natuurlijk in principe, is dat de afspraak die we gemaakt hebben, zijn afspraken. Die hebben we met 2 partijen gemaakt. Hè? Dus Nederland met Aruba, Nederland met Curaçao, Nederland met Sint Maarten. En hetzelfde geldt ook voor de bestuursakkoorden. Die vervallen niet zomaar als er een nieuwe regering komt. Het kan natuurlijk zijn dat een nieuwe regering nieuwe afspraken wil maken. Ja, daar kan ik natuurlijk weinig over zeggen. Maar ik hoop wel dat ik in de komende tijd, en vooral als de formatie nog een tijdje duurt, nog wel met zowel de landen als de eilanden van Caribisch Nederland nog zoveel mogelijk mooie dingen kan realiseren.